Binnen deze les bekijken we hoe we de visualisatie, eigenlijk de symbolisatie van vectorlagen in QuantumGIS kunnen aanpassen. Als we een vectorlaag toevoegen in QuantumGIS, dan gaat QuantumGIS aan die vectorlaag een willekeurige kleur gaan toekennen. Aangezien in een vectorbestand enkel ruimtelijke data en niet-ruimtelijke data zit opgeslaan, maar dus geen kleur, moet QuantumGIS een willekeurige kleur toekennen. Die kleur is meestal niet de kleur die je wil voor jouw kaart. In dit geval heb ik straten toegevoegd en heeft QuantumGIS mijn straten blauw gekleurd. Blauw is geen goede kleur om straten voor te stellen, wel voor rivieren, kanalen of beken. We willen dus die blauwe kleur veranderen naar zwart of rood. We kunnen dat doen door met de rechtermuisknop op onze laag te klikken, in dit geval de straten, en naar de eigenschappen te gaan van deze laag. We gaan dus de eigenschappen van die laag wijzigen. Als we de eigenschappen van een laag aanpassen, dan zien we dat we verschillende zaken kunnen aanpassen. En een van die zaken is de style of de stijl waarin QuantumGIS die laag gaat inkleuren. Dus in dat tabbladje style vinden we een hele hoop dingen die we kunnen aanpassen, waaronder de kleur. Color staat op dit moment op blauw, kunnen we gerust op rood zetten. Oké. Maar ook de dikte kunnen we aanpassen, die staat nu op 1, die kunnen we gerust naar 2 of naar 3 zetten. En als we dan op oké klikken, dan gaan we zien dat al onze straten dikker ingekleurd zijn, maar vooral ook rood. Die dikke straten is nu niet echt mooi, dus dat gaan we even terug goed zetten. Voilà. Dit staat weer goed. We kunnen hetzelfde doen voor onze vlakken en we kunnen ook hetzelfde doen voor onze punten. Voor onze puntsymbolen kunnen we naast bolletjes ook kiezen voor sterretjes of zelfs voor driehoekjes en vliegtuigen. Dus we kunnen ook ons puntsymbool gaan aanpassen op deze manier. We kunnen de vorm aanpassen, maar we kunnen uiteraard ook de kleur aanpassen. Nu, voor onze vlakken, onze bedrijventerreinen in dit geval, zouden we niet de kleur willen aanpassen van elk object, maar zouden we de kleur willen laten afhangen van een bepaalde attribuutwaarde. Dus we gaan kijken naar de attributentabel van deze laag. Dan zien we dat daar bijvoorbeeld zit opgeslaan de oppervlakte en de lengte. De lengte eigenlijk de omtrek van deze polygonen. De oppervlakte kunnen we hier herkennen door de twee laatste letters AR van area. We zouden nu graag een kleur willen toekennen aan elk van die polygonen, afhankelijk van de totale oppervlakte van die polygoon. Om op die manier te zien welke bedrijventerreinen groot zijn en welke bedrijventerreinen klein zijn. We willen dus niet één kleur toekennen aan een bepaalde laag, maar we willen verschillende kleuren gaan toekennen. Ook dat kunnen we doen bij de eigenschappen van die laag. Rechtermuisknop en dan Properties. Binnen het tabbladje Style gaan we niet de kleur aanpassen van elk object. Dus één symbool voor alle objecten. Nee, we gaan verschillende symbolen gaan toekennen afhankelijk van die waarde in die bepaalde kolom. Die bepaalde kolom waarin de oppervlakte was opgeslaan. We gaan dus kiezen voor graduated colors. Graduated colors die afhangen van welke kolom? Die afhangen van de kolom, deze met de twee laatste letters, AR van area. En als je daarop klikt, maakt hij automatisch klasses. Hij heeft op deze manier 5 klasses gemaakt, dus alle verschillende oppervlaktes opgedeeld in 5 verschillende klasses en deze ook een kleur toegekend, een gradient. Die kleuren kan je hier uiteraard nog zelf gaan aanpassen. En als ik nu op oké duw, dan ga ik zien dat de kleine bedrijventerreinen lichtblauw gekleurd zijn en de grote bedrijventerreinen donkerblauw. Nu, onze klasseindeling is niet echt optimaal. Die kunnen we uiteraard gaan aanpassen.
Die kunnen we ofwel zelf manueel aanpassen hier bij value, minimale en maximale waarde van de classes instellen. Ofwel kiezen we een andere automatische klasseindeling, bijvoorbeeld de Jenks-methode. Oké, en deze klasseindeling is natuurlijk veel beter. We hebben nu alle kleuren die aan bod komen. Op deze manier zien we dus dat de bedrijventerreinen die in het centrum van de stad liggen, het centrum van Gent, kleiner zijn en de bedrijventerreinen die aan de rand van de stad Gent liggen, groter zijn. Wat uiteraard ook wel logisch is. Bij de laag van de bedrijventerreinen hebben we dus de oppervlakte ingedeeld in verschillende klasses en afhankelijk van de klas een bepaalde kleur toegekend. We kunnen ook voor elke unieke waarde in de attributentabel een aparte kleur toekennen. Bijvoorbeeld bij mijn straten zien we in de attributentabel een kolom staan die heet Public Access. Is deze weg toegankelijk voor het publiek, dus voor iedereen, of is dat een private weg? En daarin staat een Y van yes of een N van no. Dus deze weg is publiek of niet. En afhankelijk van die Y of die N willen we die straten gaan inkleuren. Dat kunnen we doen door naar de eigenschappen van die laag te gaan. En door in plaats van single symbol één symbool voor alle objecten te kiezen voor categorized. Dus we gaan categorieën maken. Afhankelijk van welke kolom? Afhankelijk van deze kolom pub access. En we gaan op classify duwen. Dan gaat hij alle unieke waarden gaan zoeken. En hij heeft drie unieke waardes gevonden. De waarde n van no, de waarde y van yes en een waarde die leeg staat. De no, dus niet publiek, wil ik rood zetten. Niet toegankelijk. Dubbelklikken en dan een kleurtje kiezen. Oké. En de yes, wel toegankelijk, zou ik graag in het groen hebben. Dubbelklikken en een kleurtje kiezen. Oké. En voor de waarden die, of voor de objecten waarvan de waarde dus niet is ingevuld, die mag zwart worden. Oké. En oké. En nu gaan we zien dat er dus welke wegen publiek zijn en welke wegen privaat zijn.